Godverdomme, ik dacht die gaat onderuit, jongen. Dat red ik nooit meer. Nou, hij mag. Hé Theo, gewoon niks. Geen plankje. Stil ding, is hij elektrisch of zo? Wie die slippers waren, maar het gaat doen. Hij start hem eens. Doet het niet meer. Nee, joh. Hé, je kan er echt mee naar de Bronx. Oh, even maar. Oh, mijn camera. Kijk aan de andere kant, hè. Kijk, zetten zitten rechts. Trap hem aan met de knap. Theo, hoeveel toeren kan hij maken? Kom Theo!